Zij er dwarse straatverlichting aanbracht, binnen bankjes zet en is de toegangsdijk zo opknapt dat fietsers en auto's skiën de dik kunnen. Het paterint van buren al ontemai het strandpaviljoen. De nieuwe weg is beter dan de oude weg. De volslaine facelift inclusief nij paviljoen kost het €1 miljoen. Tilt is betalen terug de gemeente, de provincie, de NAM en plaatselijke ondernemers, want ook die hebben belang. Dat er een prima binnenkomst is, dat het op een gegeven moment een goede toegang is, goede verkeersstromen zijn. Dat ook wat gevaarlijke plek die in het strand nu opgelost is. Dus het ziet er nu gewoon prachtig uit. Zo'n topeer hier binnen de strandoorgangen in handen van de gemeente. Daarvoor wint in handen van Rijkswaterstaat. De wie bot verlet van deze renovatie. Nou, wat we hadden was dus een echte slechte toegang. Er was al verschillende soorten bestrating die er lag. Het zag er niet uit eigenlijk. En we hebben dus gevraagd aan de gemeente van wij gaan nu wat nieuws neerzetten. Kunnen jullie ook wat betekenen in de zin van een overgang? Dat waren ze al van plan. Financiën ontbraken op enig moment, maar door samenwerken met de gemeente en met nog andere partners op een gegeven moment is het uiteindelijk toch gelukt om nu, wat ik vind, een prachtige strandovergang te realiseren. Maar ja, dan binden er nog 3 zulke strandoorgangen die ik vernijd worden matten. De eerste bespreking binnen onderweg, dat is in Holm. Er zit een ondernemer die wil ook iets met de strandovergang. Eigenlijk in de gemeenteraad. Iedereen wil dat elke strandovergang dat we er iets mee doen. Alleen dat is een van de dingen van Holm die nu oppakt is. En waar de eerste gesprekken mee zijn geweest. Joet wie de feestelijke opening. Deputaire Tineke Skokker mocht zo'n van een speciale tegel aanvangen. Het Ameland is klaar voor de toeristen. Alleen nog het mooie waar.